Wacht, ik wil wel even licht. Ja, maar het is cobratraat brûlé. Ja, die ene brodt al toch met het ding. Oh, zo! Kijk uit, achter je! Zo! Zo! Ik ben gelijk blind, man! Lekker! Kijk gelijk aan bij die vlam. Zo! Oh, Gevaarlijk, man, dit ding is veel te Deze is ook weer niet afgegaan. zo! Ja, Nou, ik zet hem even niet uit. doen. Ik zie even niks meer. Zit er? Oh! Kijk eens. Oh. Heerlijk dit zeg. Ja. Het is alleen net te duur om ze zelf te kopen. Ja, precies. Maar als ik anders afsteken, dan ben ik er blij mee. Nou jongens, later in de tyfus weer. Ja, verschrikkelijk dit.